Hallo jongens en meisjes, vandaag heb ik voor jullie nog een prentenboekje over een ijsbeer en de regenboog. We hebben al heel veel over de Noordpool en de Zuidpool gehoord en over de pinguïns en over de ijsberen. En dit boekje gaat over de ijsbeer en de regenboog. En als je goed kijkt, zitten hele mooie glittertjes op het boek. En die kun je ook voelen. Ja, dat is nou jammer dat je het alleen op de film kan zien. Anders kon je er eventjes lekker aan voelen. Kijk, hier zie je de ijsbeer. Een ijsbeer en de regenboog. Ben, de kleine ijsbeer, had dezelfde kleur als sneeuw. Hij had dezelfde kleur als zijn moeder en zijn zus. En hij had dezelfde kleur als alle andere ijsberen. Wat saai, dacht Ben. Allemaal hetzelfde. Ben keek met zijn vriendjes Haas en Vos naar de opkomende zon. Oh, je lijkt wel roze in het opkomende zonlicht, zeiden zijn vriendjes. Ik ben roze, zei Ben. Kijk maar, hij lijkt inderdaad een beetje roze. Oh, wauw. Hij was er helemaal blij mee. Maar ja, toen de zon hoger aan de hemel stond, was hij weer net zo wit als sneeuw. Dus hij was maar heel eventjes roze. Ben ging even zwemmen met zijn vriendinnetje, de zeehond. Je lijkt wel blauw in het water, zei ze. Ja, ik ben blauw, zei Ben. Wauw, wat mooi. Maar toen hij uit het water kwam, was hij weer dezelfde kleur als zijn moeder en zijn zusje en zijn vader. 'S Nachts droomde Ben dat hij net zo fel gekleurd en stralend was als de regenboog. Kijk, hier zie je zijn droom. Daar heeft hij alle kleurtjes van de regenboog. Arme Ben, want toen hij wakker werd, was zijn regenboogvacht weer verdwenen. De volgende dag zag Ben een sneeuwpop. En zijn lachende mond was van steentjes gemaakt. Kijk, hebben ze bij de sneeuwpoppen steentjes gebruikt om zijn mond te maken. Hey, die sneeuwpop die heeft dezelfde kleur als ik, dacht Ben. En hij lijkt wel heel erg blij. Ja, zag wel uit als een blije sneeuwpop, toch? Toen speelde Ben verstoppertje met zijn vriendjes. Waar ben je, Ben? We geven het op, hoor, Ben. Jij bent wit. We kunnen jou niet zien. Hier lag hij verstopt in de sneeuw. Maar hij heeft natuurlijk ook dezelfde kleur als de sneeuw. Want de sneeuw heeft dezelfde kleur als ik, zei hij. En daarom kan ik zo goed verstoppertje spelen, dacht Ben. Dus dan is wit toch niet zo saai. Dan is het misschien zelf wel een beetje handig. Opeens dwarrelde overal mooie schitterende witte sneeuwvlokken naar beneden. Oh, wat prachtig, zei Ben. De sneeuwvlokken hebben dezelfde kleur als ik. En ze zijn ook nog prachtig. En ze kietelde een beetje op zijn neus. Toen het avond werd, kroop Ben dicht tegen zijn moeder aan. Ik vind het toch niet zo erg om een ijsbeerkleur te hebben. Ik heb dezelfde kleur als de vrolijke sneeuwpop en de mooie sneeuwvlokken, dacht hij. En het fijnste was nog dat hij dezelfde kleur had als zijn moeder en zijn zus. En ze waren lekker warm en zacht. Net als alle andere ijsberen. En hij hield heel veel van hen. Kijk, dus in het begin van het boekje vond hij het een beetje saai om een witte ijsbeer te zijn. Hij denkt, dan ben ik hetzelfde als mijn broer en mijn moeder en mijn zusje.
Maar uiteindelijk was het toch wel fijn. Alle kleurtjes hebben wel een voordeel natuurlijk. En het voordeel als je een witte ijsbeer bent en je woont op de Noordpool, dan kun je je wel heel goed verstoppen. Kijk, hier zie je de dieren nog een keer. En alle kleuren van de regenboog. Nou, dat was het verhaal van de ijsbeer en de regenboog. Bedankt voor het luisteren.